Wat we zondag gaan krijgen als hij zo'n 134 schutterieën gaat meedoen aan het OLS. En dat kinder-OLS hebben ze natuurlijk vanaf gevraagd, ja, wat kennen we door mij, ja, wie dat in 2004 begon. Maar het is de laatste jaren steeds meer een soort testcase, een soort uitprobeersel. Een soort try-out voor het grote feest. Klopt het met de verkeersregeling? Klopt het met de indeling van het veld? Lopen we tegen bepaalde problemen aan? Dus je kunt eigenlijk zo'n dinsdag, voordat het grote OLS begint, eigenlijk al uittesten of dat wat ze op papier hebben ze bedacht, of dat in de praktijk een beetje werkt en of ze dat hier en door nog een beetje moesten aanpassen. Dus dat is ook voor de grote organisatie, de federatie die erboven hing, zeg maar de OLS-federatie. Waar alle bonden, en in die bonden zitten weer de verenigingen in verenigd zijn, om dat goed uit te proberen, zodat er ook geen problemen zijn in de komende dag. Want dat OLS is natuurlijk zondag, dan begint ook de scheetwedstrijd en dat is de wedstrijd waar mensen het OLS kunnen winnen. En die heeft zijn finish dus volgende week zaterdag pas. En dat noemen we dan het uitscheten of in de schuttersterm het kavelen. En dat heeft ermee te maken dat ze per kavel van 18 punten dat natuurlijk gewoon afwerken. En dan blijft er een vereniging over die het als langste volhield om die blokjes af te scheten van 1,5 bij 1,5 centimeter. Maar dat gaan we allemaal de komende dag zien. Bij L1 zit je wat dat betreft voor dat OLS goed. We gaan het zien met alle basisscholen die deze kant op komen. Er was heel wat leven op de Schutterswei daarachter. Een paar grote tenten waar de jeugd gelukkig een beetje in de schaduw kon wachten op de opening. Ze hebben een openingsceremonie. Er werden wat vlaggen gehesen. Er zijn uiteraard de nodige toespraken. En dan gaan ze in opstelling bij hun beurtenstoom, bij hun nummer. En door vinden eigenlijk al de eerste beoordelingen plaats van de jury op de wei. Ze kijken naar bepaalde figuren, bijvoorbeeld een bieleman. Wie heeft zich voorbereid, wie zit er de route, heeft ze in de baard goed zitten. En door werden dus al de eerste punten gegeven. Het is nog steeds volle bak. Ik kan heel even Sven van Sloen erbij horen. Sven, een van de mensen van het zestal van vorig jaar van Sint-Martinus-Born. Lag het een beetje? Ja, het liep eigenlijk allemaal heel goed. We zijn op het terrein geweest, dat is de opening geweest. Daar liep het ook allemaal heel perfect. We zijn nu aan het wachten totdat de eerste scholen aankomen. En ik denk dat het gewoon een fantastisch feest gaat worden. Ja. En die zijn allemaal met bussen gebracht, hè? Ja, die zijn vanochtend vanaf 8 uur allemaal aangekomen met bussen. 24 stuks in totaal. Ook dat is allemaal goed gelopen. En die werden vanavond ook wel fijn naar huis gebracht. En vandaag niet in het uniform, dat moest werken. Ja, niet in uniform. De chatterie die loopt wel, maar ik ben vandaag aan het werk als voorzitter van het Kinder-OLS. Maar we gaan beginnen met een optocht. L'Union komt eraan. Dankjewel. Succes vandaag. Sven zei het. We gaan beginnen met de optocht. Veel plezier. Ik duik achter een cabine in. En dan zal ik nog de informatie geven die huurt bij de klaslokalen, bij de scholieren die voorbij komen. Zo. Dat ik sommige mensen kunnen verwelkomen. Hoop ik dat ik ze allemaal onthouden heb. Judith ken ik sowieso, de burgemeester ken ik sowieso. Maar ik zal ze eens even opnemen. Burgemeester Hans Verheijen. Judith Bulten, Andries Houdakkers, Leon G. heb ik gezien, Yvonne Schins heb ik gezien, volgens mij Ivo Teleoch, maar dat is een echte jong uit Zuiden, dus die kent die stem wel. En, nou vergeet ik het, maar ik weet even niet wie. Oh, dat is goed, laat maar zitten. Ook een bijzonder woord van welkom aan Anoushka. Eerste keer voor Anoushka, de Meijelse jonge dame die nu president van de OLS-federatie is. Pieter Meekels, de grote man achter de organisatie. En natuurlijk de voorzitter van de schutterie. En dan moet ik toch even vragen. Dan moet ik toch even vragen. Nee, dat gaat niet. Heb je vannacht goed geslapen? Kom eens even bij me, gast. Heb je goed geslapen vandaag? We hebben prima geslapen. En ze zien wie alles geregeld is. Collega John Benier dus, boete op straat. Met een van de mensen van Sint-Martinus-Born. Waar natuurlijk wel wat spanning zit. Hè. Hebben we dit goed georganiseerd? Hebben we dit allemaal goed gedaan? Want de Duizendgemeenschap natuurlijk wel wat aan. Als zo'n groot cultuurevenement naar die dorp komt. Van het Kinder-OLS Born. Allemaal bijeen in Born. En hier is die schutterie die ervoor heeft gezorgd dat het OLS in
geboren is dit jaar. Geboren in de keizer. Sint Martinus is de patroonheilige. Zo heet de kerk ook. Tambourmeter voorop. Trommelkorps. Dat is de volgorde van wie een schutterie eruit ziet. En je ziet dadelijk bij de scholieren. Hier is de num, dat is het winnende beeldje. Ik zie dadelijk bij de scholieren dat ze op exact dezelfde wijze de schutterie nadoen. Manschappen luisteren naar de commandant. En het zou grappig zien als Sint Martinusborn ook een jel zou hebben. Nou, dat is de kinder. Maar ik vrees dat we dit niet gaan krijgen. Misschien iets voor het volgend jaar. Uiteraard is de koningspaar van Born de belangrijkste partij. Want ze gaan het défilé afnemen. Dat zien de hoogheden. Ook bij de volwassenen gaat niet iedereen rechtsom. De commandant gaat erop dus ook wel eens dadelijk bij de kinderschutters. Dat is het mooie van alles. Ja, maar dan moest ze er niet om lachen. Maar goed, dat gaan we wel meemaken. Ja, de commandant van Sint Martinus zal ervoor moeten zorgen dat er plaats gemaakt wordt. Voor wie ik het zei, zo'n 24 basisscholen, sommige in combinatieklassen, sommige in een vorm van samenwerking, wat uiteraard prima is. En een lange traditie die dus bestaat sinds 2005. Op het OLS van Wessem is voor de allereerste keer het kinder-OLS georganiseerd. Bijeen in Bor, gezeten aan de vlaggen langs de huizen. Onder dat motto is hij de komende dag het Oud-Limburg Schuttersfeest. Nou, en dat dateert van de vorige eeuw, of eigenlijk de eeuw doorvoor. Eind 19e eeuw waren de eerste grote grensoverschrijdende schutterstreffeesten. Het hoort dan Internationaal Schuttersfeest. Daarvoor had het ook wel de naam van Landjuweel. En dat is officieel, ik meen in 1906, uitgegroeid tot een Oud-Limburgs Schuttersfeest. En dat oud, het had ermee te maken dat men met veel plezier terugkeek naar de goede oude tijd in deze provincie. En dit is het winnende beeldje, de num. En het wordt bewaakt door deze twee heren. En dat gaat dan volgende week zaterdag naar de volgende winnaar. Sint Martinus de heren van de schutterie dragen een ummetje met. En dat ummetje is een beetje wat de schutterie die als hard beste gewerkt. het kavelen eigenlijk te voor zijn kunt. De afgelopen jaar, er moest een jaar op voorbereiden om dit natuurlijk allemaal voor elkaar te De krijgen. shutters vandaag hebben dat een ummetje. Ik zal straks even nog weer over vertellen. John deed dat terecht goed. Vandaag winnen de kinderen niet de num, maar Namens het het ummetje. geboren maak je dus namens Zwerk voor kinderoorles onder leiding van Sven kunstenaar van Habets. Van harte welkom heten hij in Born. Dit is de muziekvereniging van Born, grote vereniging, Harmonie L'Union. Met de route gelopen, het is bommetje vol. In 2004 wordt het voor de allereerste keer georganiseerd, dit kinderoorles. Toen in Wessem, omdat Wessem een jaar ervoor in op Gladbeek gewonnen had. Vandaag dus alweer de 17e keer en getuige het groot aantal succes van de laatste jaren. 24 schutterieën doen met. Ziet je dat het inderdaad fantastisch is. Het is de bedoeling dat de scholen gaat aan leren en doordoen. En dan ga ik dadelijk uitproberen, maar eerst aandacht voor Union.
Als je net hebt ingeschakeld, dit is de Prins Bisdomstroot in Born. We zijn bezig met het Kinjer OLS van 2023. En dit is de muziekvereniging L'Union Hoedboor. Kosten van alles kinds. Ze hebben een drumband, een harmonieorkest en nog een jeugdorkest. Op 16 september is de Tap Toe in Born. Dat vindt al plaats in Grevenbeek op de Meert. Maar noteer ook dat 16 september Tap Toe Born. Hoe natuurlijk ook L'Union en Metge doen. Nou, dan gaat het kinder-OLS beginnen, want die kinderen stonden op sommige plekken in de zon te wachten. En daarvoor, dames en heren. En dat moeten we ook niet langer willen als echt nodig is. Je ziet wie druk het is. Kinderen van Mick van het dagverblijf Hij Oetboor. En de kunt jong beginnen en de kunt nog jonger beginnen. Ook het dagverblijf heeft zich voorbereid op het kinder-OLS. En de Bieleman. Of misschien wel een sapeur. Misschien eindelijk weer een baard. Dus ik voel het weer aan voor een baard. De marketensters. De vrouwen met de mandjes, waar van alles en nog wat in zit. Allerlei figuren zien uitgebeeld en uit de schutterie gehold. Wat heb je in een mandje? Om notenspeulen. Jij er ook in zitten? Ja, het is ook gek, hè, jongens, zijn zo eigenlijk. Hoe lang heb je ermee gestoeid, als ik zo mag zeggen? Nou, toch een aantal weken al. Het is wel leuk en een mooie groep. Ja, heel leuk. Genieten van, heb je trouwens een bonnen gekregen? Nee. Oh, dan moet ik even tegen Maarten en even zeggen. Dat wordt geen bonnen geven. Mick, fantastisch. En een echte koning, hè? Met het schild. Goedemorgen. En jij ook goedemorgen? Ja. Goedemorgen. De mini-koning en de mini-koningin. En de muzikanten met de trommels. De eerste chatterie die En nog we een kleine aankuren grut vandaag is de in de winnaar dus van het kerkers. vorig jaar in Meijelboet. Ook een fantastisch druk, gezellig kinderoles waar. Maar niks te nadelen van Meijel. Mijn collega John Benier refereert aan vorig jaar. Toen waren er een winnaar en die kwam uit Belgisch Limburg, uit de plaats Bocholt. Ook een school die vanavond begint zo'n beetje met uit. Ook omdat de schutterie Sint Laurentius Bocholt, die trouwens altijd erg goed uit op het OLS. Het koningspaar werd gevormd door koningin. Zo fanatiek is om de leerlingen te begeleiden ieder jaar weer. De winnaars van vorig jaar dus, die spits afbieten en het ummeke, en dat is het andere bronzen beeldje, dat vandaag gewoon kan weer uit haar terugbrengen heen op Born. Begeleiders van de leerkrachten van de school zien juf Kirsten en juf Travis van der Zanden met het beurtje van de driehoek. En je ziet wie het is samengesteld. Voor de driehoek uitbokkelt die niet alleen het vorig jaar wonnen. En de koning en de koningin die we zien, dat is een tweeling. Tweelingzus en tweelingbroer. Thijs en Lore Lemmens. Ze komen achter de vaandeldrager. Emus is ook altijd commandant. Vandaag is dat Louis Kuivers. Schutterij! Rechts! Rechts! Koningspaar! Tin! Voor! Basisschool driehoek presenteert jou! Presenteer jou! Wij zijn van de Bommerdijk!
dikke duim voor de driehoek. En als je denkt, waarom schreeuwt de jong zo? Zo hebben ze hem dat aangeleerd. Want de ganse schutterie moet hem kunnen verstaan, van voor tot achter. Dus dan duidt hij dat uitvoeren ook wie dat moet. Jij heet? Lore, En jij heet? Thijs, Jij heet Van Achter. Lemmens, En jij heet Van Achter. Lemmens. Nu leg het eens even goed. Ja, we zijn tweeling en we vonden het heel leuk om het samen te doen. Fantastisch, hè? Proficiat. Dank u wel. De commandant neemt het nog weer over. Aan uw plaats! Schutterij! Links! Links! En zo is de schutterie opgebouwd. Het begint altijd met de bordjesdrager, met de bielemannen. Dan het muziekkorps met de tambourmeter voorop. Dus ook de badkamer mee kunt schoonmaken. De marketensters, vaandeldrager. Keizerspaar, koningspaar. De hofdames in het groen. En dan de manschappen uit het Belgische Bocholt van school De Driehoek. Prima gedaan. De tweede sjaal is het basispark, basissjaal, het park uit Susteren. Gewoon een zusteren voor de volgende school. Basisschool in het park. De begeleiding uit sjaalgewelden van Sandy Holles Met en Alexandros en Boris. Gladines. Die De de, begeleiding uit de Chaudrijko van Leander Franken en ja, dit is geen bordje. Het is een bord wat gedragen wordt. Prachtig gemak ook weer op school. Benopoulos, dat zal wel kloppen, en Boris van Pol. Thermometer is trouwens Melle Bokken. Lieke, Baten en Maartje Hendricks dragen het vaandel. En de commandant is Julia Damschitz. Het koningspaar bestaat uit Luc Clement en Isis Bekkers. Uw aandacht voor de schutterie van het park uit Susteren. 3 bielemannen. En ook dat werd door de schutterie geleerd. Moest zich dan eens aankleden. Dit is het koningspaar. En die pleetjesgemak van de deksels van de conserveblikken, dat zien de verschillende onderdelen van het koningszilver. Commandant Julia. Jullie jongens zijn gelijk! Want dan komt de schutter terug! En het park is weer naar wie? Ook het bos is weer naar wie? Forwards! Mars! Basisschool in het park uit Susteren. Op het OLS in Born. En de ene schutterie kiest voor sabels en de andere voor geweren. En net als bij de grote schutterieën zien de geweren niet werkend, oftewel onklaar. Uiteraard. Het is puur de symboliek. Het is veel symboliek in het schutterswezen. Ja, fantastisch. Maar John, als je dat ziet, die jeugd... Veel schutterieën hebben in het verleden, in de historie, nooit iets te maken gehad met En ik dacht, wat zien ze er toch allemaal fantastisch. ook maar iets dat met Heerlijk gevoel, hè? een veldslag of met een aanval of met een verdediging te maken heeft gehad. Zeker niet op de dorpen. Er kost je niks De verdedigen. wereldsprong. Ja, voor de Misschien dat in bepaalde de steden wereldsprong uit uiteraard Herkenbos. Nummer 3. Met schutterieën zelfgemaakte een taak hebben gehad om instrumenten, zoals we de bij vesting meerdere mee te verdedigen. kinderschutterieën zien. De bordjesdrager is Ryan Addy. Dat Tambourmeester is is wel Boris bekend, uiteraard. Mackay. Vaandeldrager
Silina Swawi. We gaan naar En de Herkenbos. commandant is Sepp Romen. Nou, de De school de koningspaar wordt gevolgd door Berensprong. Luc Zwarten met als beeldschone koningin aan zijn zijde Davy Selden. De aandacht voor de basisschool de Beersprong uit Herkenbos bij de voorbereiding geholpen door Jules Knops en Bert Vergozen. De bordjesdrager Ryan Addy voorop. En Ankie van Linzen van de show. En de beer op de mees, op de tambometerstek van Boris Mackay, de tambometer. Sepp Roemen is de commandant. Goedemorgen. Goedemorgen. Dat is trouwens Sepp Romen. Wat is dat? Dat is Sepp, hè? Ja, ik ben Sepp. Schutterij! Rechtsom! Koningspaar, Luc Zwarten en die zelden. basisschool de Berensprong. En we presenteren nu Oziel. Berkie! Berkie! Met Anneke Kamp als achternaam! De commandant werd geleerd om een groet te brengen. Kijk, daar is de groet met de sabel door de genodigden op de tribune. En Sint-Sebastianus Herkenbos, de volwassenen schutterie, Ja, nogal. die helpen door mij hè? om dat Wat is precies aan te leren wie dat gaat met zo'n Nee, nu niet meer. met zo'n sabel. Net wel. En Sepp gaat zijn manschappen nu weer Ja. recht zetten, Goed zo, jongens. zodat Fantastisch. ze naar de Schutterswijk kennen. Schutterij! Linksom! Schutterij! Voorwaarts! Mars! Geslaagd optreden weer van Herkenbos. We zijn heel erg benieuwd wie de grote schutterie het zondag gaat doen. En wellicht volgende week zaterdag. Al een paar jaar zitten ze in de top 10. Maar ja, alles wat ze zeers op televisie hierover leed de druk op de schouders van deze mannen en vrouwen uit de bush. Pieter, dat heel snel nog dicht. Alles lukt op rolletjes, maar daar hebben ze wel ervaringen, hè? Nou, ervaring in 2014, dat was een week met mogen organiseren. Hè? Bij de eendag. Die hebben we toen in 2018 doen les gewoon. En nu de tweede keer weer. Zou wat chic zijn, dat is dadelijk opbichten weekend, hè? Dat is toch ietsje nog, hè? Ja, ik weet niet of dat zo verstandig is. Maar het maakt me niet goed eerlijk gezegd. Als op een kind winnen, dan zullen ze winnen. En met deze nu hier aan de kant bij, als die ook steunen door, dan kunnen we dat allemaal goed. Ik ga het even Sint-Willebrood dus objectief vorig jaar tweede zien geworden. En voor één bulke bleef zonder gaan bij Ruiken. Maar ja, die vergeet nog van zijn leven neem ik, denk ik. Even kijken, wie van Oegel kreeg ik nummer aan Khalil. Maar we zien nog niks komen. Hoe laat stond je vanmorgen vroeg alleen? 9:15 denk ik. Het is mooi druk, hè? Het is goed druk, ja. Wel de goede kant gekozen, hè? Met de wind. Ja. Ja. Hoe is er een naam? Aniek.
Aniek geniet ervan dat ze proviant biedig zijn, dus daar kan niks mis met gewoon. Nummer 4, basisschool De Vlieger uit Kolil. De busjesdrager is Lieke Verhavenbeke, tambourmeester is Leila Makoviak, vaandeldrager is Ogon Sint-Nanda en de commandant is Lars Kortens. Het koningspaar heeft Stef Colaris als koning en Evelien Thijs als koningin. Jos en Jo Bloemen helpen in de voorbereiding van de chotterie en namens de school Linda Nullens en Jan Bové. Uw aandacht voor De Vlieger uit het Belgische Kolil. Basisschool De Vlieger uit het Belgisch-Limburgse Kaulil. Kaulei, ze hebben ze het over in het dialect. Altijd erbij. Lieke Verhavenbeke met het prachtige bord in vooraan. En deze schutterie heet Vendeliers. Die komen hier voorbij. En dat is de grote schutterie van Kolil ook. Dus dit heet de begeleiding. Het trommelkorps. Einde trommelaar is verplichtbaar. Maar de meeste schutterieën hebben natuurlijk veel meer. De ganse groep marketensters, dat zijn de verzorgers die de manschappen vroeger bij de schutterie en bij het leger die verzorgen. Het is een legerfunctie die de schutterieën hebben overgenomen, waardoor ook vrouwen natuurlijk hun functie kunnen vervullen bij de schutterie. Dit is Lars Kortens, de commandant. Ons presenteren in zo'n sfeer, daarvoor doen we het keer op keer. Hup met de benen en knallen met de buks, we tonen hier onze meesterlijke trucs. Hey! Het koningspaar Stef Colaris en Evelien Thijs. En de concentratie op de gezichten van de kinderen is volop te zien uiteraard. Waar heb je dat gehaald? Mag rustig internet zeggen hoor. Waar? Jacqueline. Is Jacqueline dat gemaakt? Nee. Ja. En de ketting? En het koningszilver dan? Zelf gemaakt. Zelf. En ook de vogel die je vast hebt, heb je hopelijk zelf afgeschoten. Nee. Komt later nog, hè? Komt later. De Vlieger. Kolil. Zit hier ook drank in? Nee. Heb jij drank erin? Nee. Domme. Niks, geen drank. De triangel Oetlin, nummer 5. Geholpen vanuit de school door Alessandro Bruijsten en ook van Alice Doutsenberg, maar sie is er vandaag helaas niet bij. Ze is ziek. Namens de jury worden dit Marjan van Vloodrop en Annette Smits. Bosjesdrager is Sensi Wokeman. Tambourmeester luistert naar de naam Tess Kitsen en het vaandel wordt gedragen door Noortje de Vries. Van Hans is de commandant van het triangel uit Linnen. Cheyenne Magraat, hoog dat ik wat zeg, is de koningin. En Winnie Griep maakt zich gelukkig deze ding dat ze als koning nemen zijn jonge dame mag slopen.
voor bij Jorgen Keizerspaar, Suze Tielemans en Max Jansen. Niet alleen groep 6 vandaag, maar ook groep 7. De triangel draagt ook dit jaar weer hun ornamenten met. Dit symboliseert de diversiteit van kinderen met het idee dat alle kinderen kunnen en eigenlijk ook moeten meedoen aan het kinderoverles of welk evenement dan ook. De aandacht voor de triangel Oetlin. Basisschool de Triangel Oetlin. Met Zenzi Wokemon als beurtjesdrager. We zien dat we de tambourmeter Tess Kitsen daar achteraan komen. De Vries van het vaandel. Het Keizerspaar en het Koningspaar. Keizer Max Jansen, keizerin Suze Tielemans. En heel het heilige beeld. Normaal bij een schutterie showt men dan een heilige beeld met een triangel. Het is zijn eigen versie erop bedacht. En dat zien deze pupkes. Prachtig gedaan. Fenne Hansen, commandant. Door het Koningspaar, Winnie Griep en Cheyenne McGrath. Rechts om! De commandant van basisschool Triangel presenteert de jou. Presenteer jou. Veers in de Triangel Oetlin. Marcheren die het hopelijk is van het begin. Veel lot en misschien maar geen boken staan. Maar zullen straks toch tevreden naar huis toe gaan. De commandant vraagt toestemming voor vertrek. Dat is een goeie, als ze zegt zal ik het opnieuw doen. De commandant vraagt toestemming voor vertrek. Zet erbij Cheyenne, blij dat het erop zit. En nog even terugkomend op het beeld wat wordt meegeschouwd, wat we net ook goed in beeld hadden. Gelucht, hè? Symboliseert de diversiteit van kinderen. Met het idee dat alle kinderen moeten kunnen meedoen aan het kinderoverles of wat voor ander evenement ook. Triangel Oetlin. Met het Keizers en het Koningspaar. De bocht komt daarachter hem. De kweer uit neer. Ik denk bijna ieder jaar wel present op het kinderoverles. Met vaandeldragers voorop. Zagen we trouwens toen straks ook even. De borstjesdrager is Kai Gubbels. Tambourmeter is Raoul Hansen. Het vaandel wordt gedragen door Sophie Beren. En die de naam in de schutterswereldje van Beren huurt, denk waarschijnlijk richting Jo Beren. Een oude rot in de schutterswereldje. Het is een kleinkind van Jo. Dus dat vind ik ergens voor mijzelf ook wel heel erg leuk.
Commandant van de geheel is Noah Thomassen en de instrumenten die hebben ze orkest bevelschutterieën zelf gemaakt. Het koningspaar heet Ties en Teuntje, dat vind ik twee schitterende namen, maar Ties is van achter Delissen en Teuntje is van achter Silkens. Uw aandacht voor de queerhoed neergeholpen door Naomi Thijssen en Lucie Kromvoets van Hoete Schal en John Stemkes en Sonja Kremers namens de Chatterie. Na lang knutselen, samen met alle klasgenoten, heeft ik weer dit jaar een hele nieuwe uitstraling en dus ook een nieuwe look. Hopelijk brengt het de weer dichter bij het ummeke. Ze zien er in ieder geval klaar voor. Basisschool nummer 6 is de Kweer uit Neer. Geneupt door een beekje die dwars door het dorp stroomt. Drievoudig winnaar van dat kinder-OLS. Deze school zien natuurlijk steeds andere klassen. Het zegt iets over de gedrevenheid in Neer. Echt Schuttersdorp. Om er hier altijd wat van te maken. De Vendeliers. Die vendelkunsten tonen. Dat wordt ook allemaal heel gelijk gewoon. Een kwestie van oefenen. En dat hebben ze vast en zeker goed op een weiland gedaan de afgelopen weken. Dit is het blikken ummeke. De cola blikjes. Koningspaar Ties en Teuntje. Chatterie, halt! Noah is de commandant. Brengt de groet. Uiteraard ook nog de gast op de tribune. Dit is de jou van de schutter van basisschool de Kweerhoed Neer. Chatterie! Rechtsom! Chatterie! Presenteer jou! De overal eindfeestvermakers zijn weer present! Met de beste beeldsmakers van de ganse schuttent! Deze schuttenfeestbelevers zijn het jaar! Hier zijn de altijd alle scheren zo neer! En dan jij de tekstschrijver Bas Geltjes ook niet bedacht zou kunnen hebben. Als je goed hebt geluisterd. Kijk ook wie de sabelbelag is met allemaal prachtige glimmende steentjes. Dit was de jou van de schutter van basisschool de Kweerhoed Neer. En we gaan nu weer met onze optocht. Helemaal wets. Chatterie! Chatterie! Linksom! Hoe lang hebben ze dit moeten oefenen als vaandeldrager? Een paar weken. Hoe is die de naam trouwens? Sorry. Sorry, maar we gaan nu weer met onze optocht. Oh, zeer goed. Chatterie! Voorwaarts! Mars! Basisschool de Kweer. Uit Neer. Het is een kinderoverles, dus eerlijk gezegd hebben de kinderen de regie in handen. Hè? Zo zit het nou eenmaal. Hè?
Chatterie nummer 7, de Helibel uit Lille. En dat is Huibrechts Lille. Bosjesdrager is Eve Schepers, tambourmeester is Type Gooyens. De vaandeldrager zou luisteren naar de Jura van den Dungen. Commandant is Nienke Lekens, Gieten Lekens en Vinkmaasvormen trotse koningspaar. Jana Timmers en Pieter Bonen hebben begeleiding verzorgd namens de Chatterie. Nee, namens de Schal moet ik zeggen. En Jo Hermans en Sophie Kuivers namens de Chatterie. Ook zelfgemaakte instrumenten. Weer aandacht voor het basisschool Helibel uit Lille. Goed, Belgisch Limburg Kump, school nummer 7. Helibel uit Sint-Huibrechts Lille. Dat leidt richting de Kempen, de Belgische Kempen. In dezelfde kleuren als de echte schutterie van Sint-Huibrechts Lille. Goed, Belgisch Limburg, basisschool nummer 7, Helibel uit Sint-Huibrechts Lille. Dat moeten we zoeken door in de Belgische Kempen. Richting Pelt, Neerpelt. In de kleuren van de echte schutterie uit Sint-Huibrechts Lille. Gilde uniformen zien dit. Met een fanatiek drumkorps. Aangevoerd door tambourmeester Type Gooyens. Commandant is Nienke Stessens. Schutterij! Rechts, rechts. Schutterij presenteert Jel. Wel is in de Helibel van Lille. Ons kunnen niet zo maar stil. Zet daar een keer voor ons aan de kant. Wij zijn het beste van het land. De commandant gaat richting de manschappen weer. Schutterij! Links, links. Ziet er allemaal weer gecontroleerd uit. Schutterij! Voorwaarts, mars! En dan gaat de Helibel. Met vaandeldrager Elodie Kusters. Dan de marketensters en daarachteraan koning Vikmaas en koningin Gitte Lekens. Een prachtige slijpjurk. En schooners kunt zo dadelijk de hovenier uit Montfort de Borgum. Maar ik zie nog niks. Dan komen de eerste leden van de Chatterie. Ja, die bordjesdrager zijn aangekomen. Barbara van Pol. Zie vormt het begin van de hovenier uit Montfort. Vaandeldrager is Nienke Hurkens. Rut, het is een jonge dame overigens, is de commandant.
Fina Smits is de koningin en Lorenzo Bongers mag trots zien dat er neven haar mag lopen, denk ik. Ook zelfgemaakte instrumenten trouwens. Een aandacht voor de hovenier Uitmond wordt geholpen door Oksana Vaassen namens de Schal. En alle ruiters Wilma van Pol, Mark Smeets, denk ik. Ja, Mark Smeets en Nathalie Wouters namens de Chanterie. Hey, vandaag bij jij in Boor. De hovenier Montfort. En dan komt de hovenier uit Montfort. De basisschool. Het beurtjesdrager Julie Wolters. Telt 2 bielemannen. Ja. Tambourmetre Barbara van Pol. Commandant de beeld Rut Hekker. En Ninte Hurkens met het vaandel. En de commandant Rut. Centraal! Halt! De groet met de sabel. Commandant Rut Hekker met basisschool de hovenier present! Rechts! Om! Presteer! Geweer! Koningspaar Lorenzo Bongers en Fina Smits. Presteer! Ja! Verzeer vandaag ben jij de bord! Ja, presteer! Geef hem op! We komen niet om hier te winnen! Met de show in de stad zo kennen! Hey! Dat is de goede instelling. We komen niet om te winnen, maar het zou schoon zijn als we dat zo kennen. Links! Om! Ninten is het metgevallen. Ja. Niet te warm? Nee. Veel lui onderweg, hè? Veel volk langs de kant, hè? Ja. Juichen ze ook? Ja. Ja. Veel plezier, hè? Ja. Ja, dan neemt ze gesloten vragen. En hoe zal Rut de club weer juist voorwaarts moeten krijgen? Mars! Netjes gedaan. Basisschool De Hovenier uit Montfort. In militair uniform te zijn aan de geweren bij de geweerdragers. De wethouders van Sittard-Geleen links en voor het eerst in het nieuwe uniform de OLS-president Anoushka Koopmans, die nu wacht op de basisschool uit Meijel. Ze is zelf ook uit Meijel. Het vandaag voor het eerst het nieuwe ambtsuniform aan, ambtskostuum. Met heel veel borduurwerk. Niet alleen rondom de kraag, maar ook om de mouw. En de knuip die het gezeten, die zien van de schutterie van Meijel, waar ze lid van is. Sint-Willy Broders. Meijel heeft 2 schutterieën. Nummer 9, de Doelhof uit Meijel. En dit zijn de leden van Sint-Martinus. Links staat ervoor Borren. Mara van der Velde zien de bordjesdrager. Dragers. Thomas Pluim gaat voor Robert Stambometre. Het vaandel wordt gedragen door Lars Flipsen. En de commandant van de Doelhof is Lins Martens. Zelfgemaakte instrumenten overigens ook weer. Emilie Vossemans en Levi Becker zien het koningspaar. En hij zien Alice van Rijt en Daan Willemsen het keizerspaar. De Doelhof uit Meijel, dat is begeleiders van de Schal, Hidde Knops, Ellen Stijvers, Lotte Lammers en Linde Schrooien. Kim Brenda van de Blauw en Suzanne Houwen van de Groen namens beide chatterieën uit de deur. Ziet wel eens ook een glasluik bij de deur aan. De Doelhof Meijel.
is commandant Dins Martens van Den Doelhof uit Meijel, de basisschool. De commandant van basisschool Den Doelhof uit Meijel presenteert nu de jel. De kids uit Meijel van unit 6. Loop met trotsheid, kerelles. Voor ons vandaag geen rekenen of taal. En Doelhof maakt nu veel per bal. Meijel met een keizerspaar en een koningspaar. Hier zien ze keizer Daan Willemsen, keizerin Alicia van Rijt en koning Levi Berkers en koningin Emilie Vorstermans. Vaandeldrager Lars Flipsen. Nog een keer een grote groep manschappen en natuurlijk applaus van de OLS-president uit Meijel. Staande ovatie noemen we dat. En Noah Teuns. Isaïe Hes is de tambometre. Karsten Raven draagt het vaandel. En Bink Storken voert de commandozoot van deze show. Koningspaar luistert naar de namen Evie Komans en Mano Adams. De begeleiding namens de showkeur van Roel Dullens, Cindy Waldmans, Jean Tolen en Maurice Schrij. Volgens mij is dat de grote baas daar. En de inbreng van de schutterij zijn leden besteed door de heren Harlemens en Jo Driessen. Je ziet ook dadelijk in een rol zo langskomen. Ja, dat gebeurt ook wel eens met shutters, die sneuvelen wel eens. De jong heeft een kruisbandblessure. Uw aandacht voor de Maaskei uit Eurmond. Basisschool de Maaskei uit Eurmond. Met tambometre Isaiah Hes, beurtjesdragers Sam Verleng en Noah Teuns. Koningspaar Mano Adams en Evie Komans. En de commandant die we gaan huren is Bing Storke. Chatterie, de Maaskei Wermend meldt zich! Presenteer geweer! Van jong tot oud, samen eind! Van jong tot oud, samen eind! Kom en veer en Bobby heen! Kom en veer en Bobby heen! De Maaskei is een chatterie! De Maaskei is een chatterie! Samen geneten, zie en zie! Samen geneten, zie en zie! Best speciaal. Ook nog met de geweerpresentatie. Een extra iets. Zet af, geweer! Over, geweer! En het klopt allemaal perfect. Links, om! Goed gedaan door Bing Storke. En ik ken ook deze schutterie naar de Schutterswei om wat te drinken. Vaandeldrager Karsten Raven, komt je ook nog voorbij. En dan is de Maaskei uit Wermend. In ieder geval klaar met het défilé. Nummer 11, basisschool Het Avontuur uit Buchte Holtem. Yves Roding laat ons beursjesdrager zien. Als je zo goed kan lezen, wil je daar dat ik de naam in ieder geval gehoord heb, Het Avontuur.
Gijs Lens is het tambometer en Britt Lau draagt het vaandel. Commandant is Jaart Paulsen. Koningspaar Luce Noordenome, Emma Douwers en Jevanio van Gelen. Basisschool het avontuur van Utschool geholpen door Jennifer Hendricks, Nancy Mertens en Ramona Lenze. En vanuit de chutterie van Buchten komt de hulp van Henk Merrie en Charles Linze en namens Holtem Yvonne Savé en Jos Savé. De chutterie gebruikt zelfgemaakte instrumenten. Het avontuur. Sint Avonturis, zo noemt de basisschool het avontuur uit Buchten Holtem zich vandaag. Met commandant Jart Polsen. Oké, de geweerpresentatie erbij. Geweer! Heel goed. Wie die echte dat ook doen. De groet aan de genodigden op de tribune. Het avontuur in vuur en vlam. Samen sterk met plezier en pracht. Sint Avonturis geeft volle kracht. Hey! Gezeten koningin Emma Douwers en daarneven Giovanni van Gelen als koning van Buchten Holtem. Commandant Polsen zet zijn manschappen weer in de goede richting. En dan gaat het avontuur verder. Britt de Lau met het vaandel. Nummer 12, De Bron uit Neerbeek. En dit was dus het Geholpen in de avontuur uit voorbereiding Buchten door Holtem. Chutterie Sint-Laurentius uit Spouwijk. De bosjesdrager is Bo van de Wal. Bente Stuurmans is de tambometer. De vaandeldraagster is Stephanie Santiago. Met zo'n mooie naam, denk ik, moesten dat vaandel dan ook dragen. Commandant is Jules Prikken. En dus niet alleen commandant, maar ook nog gaat anders. Maar dat vraag ik toch heel even snel dadelijk, Sven. Dat maakt er wel tussendoor. Instrumenten zijn zelf gemaakt. Uw aandacht geef voor De Bron uit Neerbeek met Mandy Moulin en Paul Versloen namens Chechal. En ik weet niet wie metlopen, ik zei Matt Wachtel de metlopen van de chutterie. En nog een heel aantal anderen. Ah, zijn dochter ook zien. Dus de chutterie uit Neerbeek, De Bron. Basisschool De Bron uit Neerbeek. Met tambometeren Bente Sturmans. Bordjesdrager Bo van de Wal. Een prachtige Bieleman. Koningspaar André Schreur en Jamie Korver. En zo meteen huren we Jules Prikken als commandant. Schutterij! Rechts! Op! Schutterij! Breng! Jel! De Bron uit Neerbeek meldt zich present. Schutterij! Breng! Jel! De Bron uit Neerbeek stijgt dieverig bijeen. De Bron uit Neerbeek stijgt dieverig bijeen. Bijeen een bocht, alle shit groot en klein. Bijeen een bocht, alle shit groot en klein. Ken je als Bron om de Limburgse cultuur te bewaken? Ken je als Bron om de Limburgse cultuur te bewaken? Samen bijeen om kans op een ummeke te maken. Samen bijeen om kans op een ummeke te maken. Hey! Die meneer daar met die mooie ketting aan daar, hè? Dat is de burgemeester van deze gemeente. En wat besticht van de gemeente Beek? Ja, Loco kinderburgemeester.
Zeg ze goeiedag. Goeiedag. Schutterij. Links. Om. Schutterij. Ingerukt. Mars. Voorwaarts mars. Ingerukt mars. Dat doen we dadelijk op de feest. Als we de bommen willen maken. Wie heeft dat gezegd? Voorwaarts mars. Schutterij. Voorwaarts. Mars. Links. En dan gaat basisschool De Bron uit Meerbeek. Met de vaandeldrager die ik nog niet genoemd heb, Tiffany Santiago. Net voor het koningspaar. Basisschool De Lemborg. Winnaar trouwens van het Ummeke 2016 in Maasmechelen. Borstjesdrager is Verlien Snoek. En volgens mij ook Ansens, Klim Ansens. Ben Steinboes is het tambourmeter. Dus ook een aantal bielemannen met zenig. Het vaandel wordt gedragen door Lil Niels en de commandant is Dan Kobben. Luna Jans is de koningin met Yves van den Berg als koning aan haar zijde. En overigens heeft ze zich pas op 18 juni tot koning weten te scheten. Bij deze show nog een keizerspaar, Quinty Horstman en Storm van Ooyen. De Lemboer. Basisschool De Lemborg uit Limbricht. Met commandant Daan Kobbe. De Lemboer uit de Lemmerik. Links om! Voorwaarts! Mars! Konings- en keizerspaar Storm van Ooyen en keizerin Quinty Horstman en koning Yves van den Berg met koningin Luna Jansen. Hier komen ze voorbij. Namens Nummer 14, Limburg. basisschool De Kei uit Bregen. Ziet dat het een beetje sneller gaat, want daar komen de eerste binnen. En Sven ziet die anderen die nog moeten weg, want die stonden nog in de tent. Dus daarvoor even een beetje sneller laten lopen, want die kinderen ja, die hebben nog een ganse dag voor zich. Maurits is de bordjesdrager, Brand Broens de tambourmeter, Maxime Geutjes de vaandeldrager en Nora Kosten voert het commando uit van de basisschool De Kei uit Bree. Lise Kerkers is de koningin en Jasper Didden de koning. Begeleiding namens de school van Kurt Vrolijks en Femke Kraaks. En Jackie Jansen en Frans van Eigen deden dit namens de châterie. Weer aandacht geren voor de basisschool De Kei uit het Belgische Bree. Basisschool De Kei uit het Belgisch-Limburgse stadje Bree. Begeleid door de schutterie Sint-Catharina Beek, een kerkdorp van Bree. De Biekse Charles, prachtig dialect. Maxime aan het vaandel en Jasper en Lisa, koningspaar. In gilde uniform. En de commandant is Nora. De Beekse Charles vragen toestemming om een jaal te mogen geven. Company, opgelet! Rechts, rechts!
De Beekse Sjaals vragen toestemming om verder te mogen marcheren. Compagnie, opgelet! Links, links! Compagnie, opgelet! Voorwaarts, mars! En dat zocht er straks goed. Van basisschool De Kei uit het Belgische stadje Bree. Of eigenlijk uit Beek, een kerkdorp vlakbij Bree. Nummer 15, de Sint-Hubertusschal uit Herten. Cesar Verstegen is de bordjesdrager. Een beweging, ja, de thermometer luistert naar de naam Aran Pandey. Mila Beckman moet het vaandel in toom houden en Kaya Hermes is de commandant van de Hubertusschal uit Herten. Josien Beulen en Anouk Puschens zijn de begeleiders van Uitschal, evenals Dionne Hammer. En namens de Chatterie Jan en Bella Thomassen. Nouria Upkens en Noël Beunen zijn de koningin en de koning. Overigens zult gezien dat ze met echte instrumenten lopen. De Hubertusschal uit Herten. Uit de gemeente Roermond, de Hubertusschool uit Herten. Met Sisa voorop. Het beurtje, tambourmeter Araan. Zijn drumkorps. Gaan zelfgemaakte trommels, maar natuurlijk echte. Dat is de tambourmeter. Koningspaar Nouria en Noël. En de manschappen uit Herten. Onder leiding van commandant Kaya. Wel ruiger met zo'n echte drums natuurlijk te spelen. Links, links, schutterij, halt! Rechtsom! Commandant Kaya, meldschutterij Hubertus Herten present! Lengt, jou! Veertje van Hubertus, we trommelen en marcheren! Veertje van Hubertus, we zitten alles aan! Hey! Linksom! Voorwaarts, mars en De Hubertusschal Vaandeldrager Mila. En nog het koningspaar erachteraan. Basisschool de Zwiek uit Rocco. Vloobekkers met het bordje. Daarachter het tambourmeter Rets van der Werf. Het vaandel wordt gedragen door Mirte Bovendeer en Tigo Belen als commandant. En Tim Buurman is de koning met Kathleen als koningin aan haar zijde. Namens de sjaal komt de hulp van Pauline Puts en Martine Bongers. Dat is trouwens de moeder van een van de leerlingen. En Inge Vaas en Kai Weber en Frans Voormans delen dit namens de chatterie. Overigens zag hij echte instrumenten. Basisschool De Zwiek uit Rochel. En we zijn al bij school 16. Basisschool De Zwiek uit Rochel. De Zwiek, met z'n allen, de ganse Zwiek. Oké, echte instrumenten.
Floor Bekkers met het bord. Tambourmaître Rens van der Werf. En we gewoon Tycho Belen als commandant huren. Ik ben commandant Tycho Belen van Schutterie Basio Zuget Rogel en wij komen nu ons signaal brengen. Schutterij, presenteer jou! Schap, de Zwiegsignaal de welkens af. Boom, af, boom, af, boom, af. Laten we maar beginnen, want de Zwieg gaat winnen. Het koningspaar Tim Buurman en Caitlin Karis. Met daarvoor nog de vaandeldrager. Maar dat krijg je misschien nog te zien. Ja, het vaandel van Meerte Bovendeert. Van de Zwieko Droggel, altijd present op het King OLS. De samensprong in de kameleon uit Grubbevorst. Evi Verstegen draagt het naambordje. De tambourmaître is Gilles Aerts. En Nienke Wijnen loopt met het vaandel. En de commando's worden uitgeroepen door Daniek van der Pas. Het koningspaar het Eefke Pelzer en Bram Vullings. En nog geen echte instrumenten, evenals de schutterie hiervoor. Begeleiding namens de Scholde Hans Dekkers en Jolanda Huis. Schuttersbegeleiding komt van Peter Rello en Monique Gerets. Uw aandacht voor de samensprong en de kameleon uit Grubbevorst, nummer 17. Ja, en 2 basisscholen uit Grubbevorst hebben zich samengepakt. De samensprong en de kameleon. Met Evi Verstegen, bordjesdrager. Het koningspaar Bram Vullings en Eefke Pelzer. Vaandeldrager Nienke Wijnen voor het koningspaar. En Daniek van der Pas als commandant. Rechtsom! Wij zijn de gezamenlijke school uit Grubbevorst en wij presenteren ook nou de Jel. Wij komen uit Grubbevorst en roken uit volle borst, dat we in boven de bulkens raken en een groot feest van maken. Linksom! Voorwaarts, mars! Nummer 18 Sint Dionysius uit Schinnen. Dat is een zondag, dat ben ik naar leeg goed gegaan. Ik ben bij de voorzitter zitten, maar als we wel eens op de tribune zitten, dan wordt het zo bloedheet op het bondsfeest. Maar ja, het is allemaal goed gegaan. Sint Dionysius uit Schinnen. Fenne Wessels loopt voorop met het bordje. Tambourmaître is Joren Goestens. Thomas Frans is de vaandeldrager en Daan Goestens de commandant. Imme Nijholt en Jordi Fransen is het koningspaar. En Alicia Jacobs en Kim Vonken namens de Schal. En Ebi Huits en Diane van Kissen namens de Chatterie. Gehuurd ze al aankomen. Dionysius uit Schinnen. Basisschool nummer 18, Sint Dionysius uit Schinnen. Met beurtjesdrager Fenne Wessels. Tambourmaître Jorn Goesens. Met zijn drumkorps. En ze komen zingen binnen. Imme Nijenholt is de koningin en Jordi Fransen is de koning. Commandant Daan Goesens meldt kinderschutterij Dionysius en Canisius present op het kinderoorles.
is ook rechts voor de tribunezetters. Dat is mooi. Rechtsom. Rechts! Front! Dionysius en Canisius, die zijn wij van de partie. We lopen al met, al 4 jaar overheen. Trommelen en zingen, is wat we goed kennen. Dit kunnen we ummeken. Met nog zinnen. Veren links. Aan. Ja, prima gedaan, ja. Voorwaarts! Mars! Schutter Dionysius en Canisius Oetschinnen. En dan nog vaandeldrager Thomas Fransen. Net voor het koningspaard. En ook zien door de schutterij. Nummer 19, de Kingbing. Grevenbeek Opwicht. Bordje wordt gedragen door Lucas Driessen. Achter hem de thermometer Mats Kroes. Koningspaar. Voor het koningspaar ja jongens, kom maar. Lotte Evers als vaandeldraagster, koningin de Saar Saasma en Javi Cox de koning. Het geheel zijn onder leiding van commandant Mirte Otte. Namens de chatterie lopen met Cindy Keurvers en Sylvie Bekkers, dat is de juf. En de begeleiding van komt van Marie Stelen en Sylvie Bekkers. De Kingbeek, Grevenbeek, Oud-Obbig. Basisschool de Kingbeek, Oud-Grevenbeek-Obbig. Met Lucas Driessen. Het beurtje terug in de vorm van een vaandel. Een standaard. Mooi gemak. Tambometer Mats Kroes. Trommeleerster achteraan. Aan het vaandel Lotte. Koningin Saar Schaafsma en koning Javi Cox. En we huren commandant Mirte Otte hier aanwezig. Presenteer! Geweer! Vissen, chatterie, de Kingbeek! We presenteren nu de jou! Begenomen, geef, de Schotse dapjes aan de mast! In Boston ben u zie, en zie zo sterke chatterie! Kingbeek, Oud-Grevenbeek. En dat klopte ook behoorlijk van de Kingbeek Oud-Grevenbeek-Obbig. Hier door de stroken van Boor. Sint-Jozef,
Merkelbeek. Beurtje wordt gedragen door Sarah Tafesh. Tambourmeester is Florent Ruiters en de vaandeldrager is Len Klaassen. De koningspaar is Lien Extra, de koningin, en Jens Helvenstein, de koning. Dan heb ook weer een keizerspaar met. Ze luisteren naar de namen Michelle van der Meulen en Bas Jongen. Het geheel zijn onder leiding van commandant Mauro Kremers. En de begeleidingssjaal komt van Jutta de Vries en Anna Miranda. Jos Timmermans, Alfons Dove en Dilano Driessen, die helpen namens de Chaterie. Sint-Jozef Merkelbeek. Sarah Tafesh is de bordjesdrager bij basisschool Sint-Jozef Merkelbeek. School nummer 20. Commandant Mauro Kremers. Morgen kom even bij die stoel, hè? Ja. Oké. Links richten. Dat is een commando om de manschappen goed in de riet te krijgen. Ja. Ik van commandant... Sorry. Wij zijn basisschool Sint-Jozef Merkelbeek. Wij presenteren nu jou. Wij van Merkelbeek zetten ons op de kaart. Rood, oranje, geel, groen, blauw, indigo, violet. Wij van Merkelbeek zijn op de linkerkaart. Lien Extra heel snel als koningin, dus is verschrikkelijk goed. Je ziet er heel mooi uit. Dank u. Wie heeft het boeketje gemaakt? Een bloemist. Oh. En de jurk? Die hebben we zelf gemaakt. Fantastisch, proficiat. Koningspaar Jens Helvenstein en Lin Extra. En die schoolschutterie heeft ook een keizerspaar. Kun je misschien zo meteen nog te zien. Dat waren Bas Jongen en Michelle van der Meulen. Sint-Jozef Merkelbeek was dat. Len Klaassen met het vaandel. Nummer 22, cluster Haaien uit de locatie Hunsel. En dan heb ik gedaan de basisscholen Hunsel, Ittervoort en Neer Itter. Bosjedragers Daphne van Heuvel, de tambourmeester, het Rooskusters, Ver van den Heuvel is de vaandeldrager. En Evie Jennissen de koningin en Finn Jongen de koning. Damian Bergs voert het commando uit en heeft nu het cluster Haaien in beweging gezet richting de tribune. Koen Strauss, Vera Bilzen namens de Schal en Corine Linders en Monique Aanans namens de Chaterie. Cluster Haaien uit de locatie Hunsel. Ja, cluster Hen staat hij. Dat is natuurlijk een combinatie van de voorletters van de plaatsen Hunsel, Ittervoort en Neeritter. Daar schoelen dus bij. Of eigenlijk moeten de plaatsen doen met één school. Daphne van Huffel met het beurtje Rooskusters. Is de tambourmeester. En Damien Bergs als commandant. Prachtige bielenmannen. Rechts! Aan! Presenteer wapens! Jel! Wij van Hunsel Zeerbie, het OLS dat maakt ons bie. Vandaag en ook, geen gefrunsel, we pakken het Umke met naar Hunsel.
Evie, ik zag je vanmorgen in de tent. Hoe gaat het nu? Goed? Niet lang moeten wachten? Nee. Ah, gelukkig. Ik kreeg al de angst. Wie heeft dat koningszilver gemaakt? Sander. Wie is Sander? Dat is de buren van onze buren. Dan heb je in ieder geval goeie buren. Ja. Cluster HIN, schitterend eigen gemaakt koningszilver. Evie, succes hè. Voorwaarts! Mars! Tambourmeter Rooskusters. En aan het vaandel ver van de Nog 3 heuvel. schutterieën en dan Finn de zit Jonge het en kinderles Evie althans Jensen wat betreft. als Hij voert de koningspaar hoofdtribune erop. Natuurlijk gaan we straks allemaal van de clusterschool naar die schitterende grote Hunsel, Ittervoort, Neerritter. oorlogsstrijd. Hier in Born. Fantastisch bijna. De draaiende week Apostel, nummertje 23. Tambourmeter is Lin... Nee, dat zei ik fout. Bordjesdrager is Lin Vos. Tambourmeter is Hala Shama. Vaandeldrager is Sjoerd Oelmeijer. Tim van der Pas is de koning. En Lena Bileka is de koningin. Weer echte instrumenten. De begeleiding het show komt van Julian van Kan en Kim Bongaars. Terwijl de hulpboeteschetrij komt van Henk Dortlangs en Ingo Mossa. De draaiende week had overigens vooraf aan de organisatie gevraagd voor goed weer. Ja, je ziet het hè. Het is weer fantastisch vandaag. De draaiende weken, Posterol. De trommeleers en de marketensers van basisschool De Draaiende Wieken uit Posterholt. Hier te zien op het bord ook van Lin Vos. Vaandeldrager Sjoerd Oelmeijer en daarachteraan het koningspaar Tim van der Pas en Lena Bileka. Commandant is Bella van der Schaaf. Schutterij! Halt! Commandant Bella van der Schaaf, meld de draaiende wieken Posterholt, present voor de jel. Rechtsom! Presenteer, jou en nu! Schifter en beuken aan de kant. Vandaag werken veer aan de culturele band. Op de draaiende wieken de schijn gemocht. Want vandaag zit weer bij de bocht. Yeah! Linksom! Lena, succes met Jeremy hè. Dat wordt de koning in 2019. Tim wordt nu de koning hè. Een vriendje van je? Nee. Ja, ik moet dat eigenlijk vragen en Tim begint te lachen. Tim is zo'n puppetje. Eerlijk. Nee. Je hebt wel gewoon met haar, hè? Ja. Zo. Voorwaarts! Mars! En Bella van der Schaaf zet de mensen weer de goede kant op. Van basisschool De Draaiende Wieken uit de Posterholt, Koningspaar en de geweerdragers. Zoals in een Limburgs volkslied staat over het Manse Korenveld, het lied des Leeuweriks klinkt. Daar staat de basisschool De Leeuwerik midden in de korenvelden tussen Eindhoven en Guttekoven. En ik zal eerlijk zeggen, iedereen voelt zich daar gegarandeerd thuis. Mijn medewerker van Schutterij Sint Salvius is de schalk ter klaar voor gestoopt.
Samuel en Zenda dragen dit bordje. Tambourmeester is Femke Huntgens. Vaandeldraagster is, ik dacht, Exana. Commandant is Lise. De begeleiders zijn Elwin en Anja namens de Schal. En Mirjam en Lei namens de Châterie. De Leeuwerik uit Einighausen, Guttekoven. Basisschool nummer 24 in de optocht. De Leeuwerik uit Einighausen, Guttekoven. Komen met applaus binnen op het ritme van de trommeldragers. Samuel en Zenzi op het bord. Femkes tambourmetre. En het koningspaar Luc en Fabienne. Of eerst het keizerspaar Tren en Lily en dit zien Luc en Fabienne. Commandant heet Lise. Die moeten we zo huren. Nou, heel correct volgens mij. Het hoeft ook niet lang te duren. Duidelijke commando's, duidelijk ritme van de Leeuwerik uit Einighausen, Guttekoven. En nu dan de lessenchaterie van een schitterende kinderoptocht hier vandaag in Boor. Moeten we allemaal bijeen horen en ik kan u verzekeren, het wordt goed druk. Bijeen Boor bestaat uit de kinderen van de basisschool Zwentibold en OBS De Wissel. Het bordje wordt gedragen door Gieske Stassen en Mila Jacobs. Tambourmeester is Bruna Alberts. Dat is volgens mij familie van Simone. Joseline Smeets draagt het vaandel. Het koningspaar luistert naar de namen van de land. Luistert naar de naam van de land. En dat is Evie en Vince. Hij ook een keizerspaar Sarah Bekkers en Britt Gerrits. Commandant van Bijeenboor is Timo Akkermans. En de begeleiding vanuit de Châterie komt van Juri Balla, Stan van Sloen, Chantal Hendricks en Matt Kentgens. En vanuit de Schal draagt Wim Wakkers een steentje bij. De laatste Châterie vandaag van het kinder-OLS in Boor. Waar we vandaag allemaal gezellig bijeen worden. Zwentibold en OBS De Wissel. 2 basisscholen uit de buurt, uit Born. Die noemen zich Châterie Bijeen, Boor, basisschool Zwentibold en De Wissel. Grote club, maar liefst 8 marketensters, een hoop trommelaars. Tambourmeester Bruni Alberts. En Timo Akkermans is commandant. Wij zijn de basisscholen van de Zwentibold en De Wissel en we brengen u nu de jel. Rechtsom! Kinder van den Borsewijk! Kinder van den Borsewijk! Marcheren hier veel publiek! Marcheren hier veel publiek! Kinderschutterie bijeen! Kinderschutterie bijeen! Dat vindt Sint Martinus fijn! Dat vindt Sint Martinus fijn! Linksom! Even snel naar Evie en Fans. 2 dames. Koningspaar. Nee, keizerspaar. Oh, sorry, keizerspaar. Nou ja, dat is hetzelfde in deze moderne tijd. Hè. Hoe vinden jullie het? Leuk. En jij ook? Ook leuk. Heel even naar het koningspaar.
Hoe is het? Goed hoor. Goed. En nu, wat gaan jullie nu doen? Behalve lunchpakketten eten en frietjes en frikadellen? Genieten. Dat is het juiste woord. Genieten van het kinder-OLS Borg 2023. Het Keizerspaar dus, met Britt Gerrits en Sarah Bekkers en koningin en koningin Vince van der Land en Evie van der Land. Met daarvoor nog vaandeldrager Joselien Smeets. Dus kinderschutterie Bien Borg als laatste schutterie aan de optocht van het kinder-OLS. Dat verder rijdt op de schutterwei iets verderop. Dan zien we ook meteen aan de eind gekomen van onze live uitzending. Wie straks nog even op de uitslagen die komen op Facebook. Live. Facebook van L1. Daar zien we ook Geert Truc. En op L1 natuurlijk ook het grote OLS de komende dag te volgen. En vooral komende zondag 2 juli live vanuit Born. Voor nu de groetjes. En tot de volgende keer. Dit programma is mede mogelijk gemaakt door New Energy Systems, Podotherapie Hermans, Daniel Strap Renovatie, Mobiliteitswereld en Scala. This year